dat de hoogwerker zich gereed maakt om de brancard in vrijheid te brengen. Waar bestaat het werk van de KNRM op Lauwersoog uit? Het redden van mensen en dieren, zeggen wij. Als er mensen of dieren in nood, dan vaart de KNRM uit. Hoe vaak bent u het afgelopen jaar al uitgevaren? We zitten gemiddeld ongeveer rond de 60 zeg maar, per jaar. Nou, redelijk vlot is de brancard aangehangen en zal het slachtoffer hier aan de wal worden gebracht. Klopt, ons station bestaat uit 15 vrijwilligers qua opstappers, 4 of 5 mensen in de commissie dus, en nog 2 helpers aan de wal. We moeten, als je pieper gaat, moeten we ongeveer binnen 10 minuten Blauwersoog zijn. Wij gaan hier een demonstratie geven van het openknippen van een auto. En we krijgen assistentie van de ambulancedienst. De postdokkum, hoe groot is die? De postdokkum, ja, nou, we werken daar met 16 mensen, dus 8 chauffeurs en 8 verpleegkundigen. Ons werkterrein, ja, nou ja, je moet ongeveer rekenen zeg 10 kilometer buiten Dokkum. Moeten jullie vaak in actie komen? Ja, dat is heel variërend. Gemiddeld ja, 3, 4 ritten op een dag per auto, zeg maar. Ja, het is gewoon een klein rijdend ziekenhuis. Eigenlijk kunnen wij alles doen ja, wat het patiëntenbelang aangaat. En de grote zorg die neemt het ziekenhuis dus over. Dus het is voor ons van belang om zo vlug mogelijk in een ziekenhuis te zijn.